Het is crisis in de meubelbranche. Al valt het op een dag je het net op, hier bij de meubelboulevard in Wolvergeer. Het is maar zo'n 1000 bezoekers, een van de drukste dagen van het jaar. En hoe zit hij? Heerlijk. Heerlijk, ja. Dit is even een dagje uit, of? Ja, eigenlijk wel. Even kijken naar een fauteuil. We zijn eigenlijk gewoon even tweede crisis daar, lekker even vet. Dus we zien verder eigenlijk net iets specifieks. De omzet van de meubelzaken is al voor het 5e jaar op rij zakken. Dit jaar is dat 10%. Ja, de prijzen staan onder druk. Dat is voor de consument misschien wel mooi, maar ja, laat ze dan niet komen, zou ik zeggen. Vind ik op dit moment ook net zo heel belangrijk. De eerste prioriteit is gewoon om de boel aan de gang te houden. En dat je dan met geen verdiensten of met minder verdiensten genoegen nemen, maar dat is net erg. Dat moeten we dan maar weer bewerkstelligen dat de tieren wel wat erom moet worden. Wij vernemen vooral dat die wenningmarkt natuurlijk op slot zit. Dus we gaan minder mensen die een compleet naar interieur onderschaffen. We zien wel dat steeds vaker mensen besluiten om de wenning te houden. En dan de bestaande wenning wat op te frissen terug een naar je interieur in de kamer of een keer naar je slipkamer, naar je keuken. Dus dat is een ontwikkeling die ontstaat de laatste jaren steeds meer. In Friesland binnen er in 2012 zo'n 10 zaken failliet gaan of dwongen sletten. En dat zal de takomier ook net beter op worden, verwacht het brancheorganisatie CBW Mitex. Maar de bedrijven die vanwege leeftijd, ondernemer of als je al wat zien niet lang omzet min hebben, die toch gewoon de winkel dicht, draaien de sleutel om en gooien die fot. En hebben waarschijnlijk hun pensioen ook opeten. Ja, dat is wel heel triest. En ik verwacht je dat die stoppers aan de achterkant, dus net faillissement, maar de stoppers, dat aanzienlijk zal aannemen. De meubelbranche hoopt op stimuleringsmaatregels van het regeren om de huizenmarkt weer op gang te krijgen. Ontitiert maar ondernemers creatief blijven om te overleven. Je moet er net meegaan in het grote geweld van de groot winkelbedrijf. Als je zelfstandig ondernemer binnen of een eenmanszaak binnen. Je moet jezelf specialiseren. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Dus of de speciaalzaak worden, of heel groot worden en met name op prijs het verschil maatje. En als je er tussenin zit, dan is het eigenlijk, dan ben je net duidelijk genoeg naar de consument. Ja, dat is eigenlijk het einde verhaal.